Hallo, wij zijn Groef, sinds een jaar in een nieuwe bezetting. Onze drummer die vond het echt belangrijker om op vakantie te gaan, dus die is er even niet bij. Maar volgende keer is hij er wel bij als we hier weer komen om onze nieuwe single en onze nieuwe clip te presenteren. En tot dan, even een voorproefje. Als alle mensen zwijgen, dan praat je juist heel veel. 1000 mooie woorden in mijn oor. En als er donkere wolken dreigen, ben jij de zon in het geheel. Stralend tussen al die wolken door, want je bent mijn doel. In heel mijn bestaan. En dat is de reden